belangrijkste reden om hier een hele nieuw gebouw neer te zetten, het nieuwe Centercourt gebouw van Brightlands Camelot Campus, is omdat de ambitie er ligt om binnen een aantal jaren te groeien naar 2900 kenniswerkers en 1000 studenten op deze campus. En het bestaande gebouw destijds was gewoon te klein. Het Centercourt is absoluut het nieuwe hart van de hele campus. De campus als boegbeeld voor nieuwe economie, voor innovatie, waar niet alleen de campusbewoners heel veel kunnen vinden en krijgen, maar vooral ook de ondernemers in de hele regio. Het nieuwe gebouw is echt een spectaculair gebouw qua architectuur, maar ook qua gebruik. En studenten, onderzoekers, bedrijven, die kunnen daar straks ook gewoon bijvoorbeeld sporten of ontspannen of eten. Dat is heel belangrijk dat ze zich thuis voelen. En het is vooral ook een internationaal gebouw, dus het is niet alleen de Limburger die daar gebruik van maakt, maar ook ja, van heinde en verre komen daar straks mensen om elkaar te treffen. Dus ik denk dat echt het visitekaartje, het gezicht wordt van de kenniseconomie van Limburg. LET heeft gesubsidieerd in de bijdrage van MKB Service Boulevard. Die heeft zich sterk gemaakt samen met de Triple Helix om Chill te krijgen en die worden daar nog samen gehuisvest. Over 2 jaar ziet deze campus er heel anders uit. Niet alleen het nieuwe Centercourt gebouw wat vereist, maar dit jaar gaan wij ook nog starten met de verbouw van een aantal bestaande gebouwen. Die worden gemoderniseerd om starters te kunnen faciliteren, maar ook om nieuwe instituten en bedrijven te kunnen faciliteren. Het gaat eigenlijk veel sneller dan dat wij zelf verwacht hadden. En met name omdat ook bedrijven van naam en faam de schouders eronder zetten, de universiteit er enorm aan trekt. En ik ben ervan overtuigd dat ook veel MKB-bedrijven daarvan gaan profiteren. Alle felicitaties zijn op zijn plaats aan al die mensen en partijen die hebben meegewerkt aan de standkoming van de Centercourt. Niet alleen de DSM Universiteit, maar vooral ook de provincie die bewust heeft geïnvesteerd in deze nieuwe economie.